Het Vater Müller-orgel van de Oude Kerk in Amsterdam. Een groots en een groot instrument. 54 stemmen. Ieder met een eigen karakter. Die heldere fluiten, die melancholieke prestanten. En we dachten van al die heldere vulstemmen, en daar zijn er wat van. Mixturen, scherpen, zesfluiters, cornet, een carillon en een cymbal. Maar binnen dat ensemble ook de kleine stemmen die prachtige karakters hebben. Zo'n Nazar 3 van het bovenwerk. Of de Vox Humana van het derde klavier. Misschien wel de beroemdste wereldwijd. Een orgel gebouwd tussen 1724 en 1726. Maar denk nou niet dat alleen repertoire uit die periode hier hoorbaar, speelbaar of uitvoerbaar is. Integendeel, juist omdat al die individuele stemmen, al die individuele karakters zo prachtig samensmelten in deze ruimte, is ook muziek uit latere periodes hier zo goed uitvoerbaar. En dat is misschien wel de reden dat dit in de afgelopen jaren, honderden jaren, een van de beroemdste en mooiste orgels wereldwijd is. Dit prachtige orgel van de Oude Kerk in Amsterdam kan nu ook tot klinken komen in uw huiskamer. De 54 registers zijn stereo opgenomen, register voor register, toets voor toets, ruim 2400 opnames. Weergegeven door een 12.2 audiosysteem. 12 luidsprekers hier opgesteld, waardoor we het maximale effect van een bovenwerk en een rugwerk ook goed kunnen ervaren. 2 subwoofers voor de draagkracht van dat machtige pedaal in Amsterdam. 2 tweeters hier, zodat u als speler ook het ruimtelijk effect wat beneden waarneembaar is, ook hier te horen heeft achter de speeltafel. En optioneel zijn 2 surroundkanalen voor nog meer ruimtelijkheid. Als extraatje op de Monarken zijn de setsers, waarmee u uw eigen registratie kunt opslaan en met 1 druk op de knop ook weer op kunt roepen. Ook aan de vormgeving is heel veel aandacht besteed. De prachtige sierlijsten boven en rondom de speeltafel zijn 1-op-1 Amsterdam. Het houtsnijwerk, de bakstukken, de orgelbank, de krullen aan het pedaal. Het is echt Amsterdam. En wat te denken van de registerknoppen van palisanderhout. De naamplaatjes van de registers. Een typograaf heeft hierop gestudeerd en het is 1-op-1 weergegeven. Kortom, dit instrument ademt Vater Müller. Vroeger stond hij op ons briefje van 25 gulden. Jan Pieterszoon Zweelink, Nederlands trots. Jarenlang was hij verbonden als organist de Oude Kerk van Amsterdam. En wie kent niet de talloze opnames van Feike Asma daar gemaakt. Maar ook internationale organisten. Men zegt dat Mozart gespeeld heeft in de Oude Kerk. Zeker is dat Franse toporganisten als Marcel Dupré en Jeanne Desmassieux er geconstateerd hebben. De Oude Kerk van Amsterdam, het oudste gebouw van onze hoofdstad. En dat magistrale orgel kan u ook tot klinken komen in uw huiskamer. U kunt zelf plaatsnemen achter de speeltafel en genieten van de rijkdom die dit instrument u te bieden heeft.